zodat ze samenwerken en niet één punt belast wordt. Dus als je last hebt van Romanian deadlifts altijd in je onderrug, dan wil je dus gaan kijken hoe goed beweegt je onderrug ten opzichte van je bovenrug. Red, wat jij mag gaan doen is, je zit helemaal prima. Heb je wel eens een cat-cow gedaan? Nee. Wat is dat? Een cat-cow is eigenlijk het hol en bol maken van je rug. Oh, zoals een kat zo en dan als een koe. Ja. Ja. Laat hem eens 1 keer rustig zien. Dus helemaal bol. Kijk, dus je ziet, hij begint vooral zijn beweging hier. En zijn onderrug is een soort van vlak. En als je nu gaat hol worden, dan zie je eigenlijk dat zijn scharnierpunt vooral hier zit. En we Gewoon noemen bijna dat... een soort OnlyFans dit, hoe erg mijn kont aan Dus het is echt het scharnierpunt op onderrug, bovenrug. Nou, wat we nu willen gaan proberen is, ga terug naar de beginstand, dus niet bol, niet hol. Wat je wil gaan proberen is, je wilt de aansturing gaan trainen in al die standen. Dus waar ik vaak mee begin is, ik ga mensen helpen en dan zeg ik, oké, Red, voel je mijn vinger? Ja. Ik wil dat je alleen daar waar je mijn vinger voelt, ga je hol worden. En dan hier, en dan hier, en dan hier. En je ziet, als ik hem hier aanraak, gaat hij hier al hol. Dat is dus dat stukje aansturing wat hij nog mist en wat we dus gaan trainen. Dan mag je hier hol worden. En hier. En hier. En dan mag je je sleutelbenen optillen. Dus dat stuk, borst op. En je ziet dat hij dus eigenlijk hol gaat worden door zijn schouderbladen verder naar elkaar toe te trekken. Dus dat is een compensatiepatroon. En dat is iets waar we hem op willen coachen. Hij kent me nu al te goed. Ja, en dan mag je helemaal omhoog. Yes. Kijk, nu is hij helemaal in zijn meest holle positie. En dan gaan we nu kijken, oké, kan je voor je kijken, helemaal recht naar voor. We noemen dit extensie van de rug. Mag je hier nu bol gaan maken.